Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan tafel bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Aan tafel bij en deze keer zitten wij bij Natuurboerderij ondersteboven in Ossenisse. Ik heb hier aan tafel Tjitske Croquet, ik moet wel even spieken op mijn Van Westerwind. Ja. Dat klopt. Jolanda van Esbroek en Johan Boerdam. Jullie zijn uit de regio Hulst. Dat klopt. Welkom hier aan tafel over het Nieuw Talentorkest. Ik weet dat mijn collega Marco al eens eerder een gesprek heeft gehad met een aantal mensen van het Nieuw Talentorkest in Hulst. Maar jullie zitten er hier nu bij omdat jullie in Sluis ook een Nieuw Talentorkest aan het opstarten zijn of misschien al opgestart is. Dat is al opgestart, het is alleen in Breskes. Het is alleen in Breskes? Ja. Oké, dus niet helemaal de rest. Jullie zijn daarmee gestart. Ja. Wat zijn jullie eerste bevindingen daar eigenlijk mee? Ja, we zijn dus gestart en dan zag je dus het enthousiasme van al die mensen die op daar kwamen. Maar dan in één keer al een groep van ik dacht ongeveer 50 personen die aan de eerste sessie deelnamen. Daarna hebben we dus een tweede sessie gekregen, dus iets moeilijker in de materie. Mm-hmm. En nu zijn we dus bezig met een opstaporkest om dus die barrière tussen de harmonie en ons zo klein mogelijk te maken. Oké. En dan hebben dus de 7 korpsen in Hulst, Ja. die hebben dus de kop met elkaar gestoken. En hij zegt, we gaan dus nu een opstaporkest bijmaken. En dat is allemaal onder leiding van de dirigent van Erik Provoost. Oké. En dat is leuk, want dan blijf je, dus als je een groep blijf je doorgaan, vol enthousiasme. Even voor de kijkers, Jolanda. Het Nieuw Talentorkest is gemaakt voor volwassenen tussen de 20 en de 80 die nog nooit muziek gemaakt hebben. Of die dat ooit wel eens gedaan hebben, maar nu een soort van herintreden, zeg maar. Dat klopt. Ja. Dus als ik nu even voor mezelf spreek, ik heb als kind even heel kort blokfluit gespeeld, maar zoals zoveel denk ik. Maar verder nooit meer iets mee gedaan. Ja. Maar altijd zo wel het gevoel gehad van, jammer, eigenlijk had ik toch wel graag een muziekinstrument gespeeld. En dan is dit natuurlijk een ideale manier om in te stappen. Ja. Laagdrempelig en kennis maken met, wat vind ik van het spelen. Ja, en het instrument uitkiezen wat je dan graag zou willen. Wat je zou willen doen, of wat bij je past. Dus dat was eigenlijk een kans om dan toch te beginnen. Ja. Dus eigenlijk kan gewoon iedereen meedoen. Tussen 20 en zo oud als je wil, denk ik, zo ongeveer. Ja. Tjitske, nu zijn jullie natuurlijk in Breskensstad ook gestart. Ja, in januari zijn we begonnen met de cursus, zal ik maar noemen. Ook onder hetzelfde mond zoals jij het vertelt. Persoonlijk, ik was vroeger, zat ik in de drumband van Groede. Ja. Toevallig meneer Boerdam of Johan, die is ook een Groedenaar. Nu blijkt dus dat wij in dezelfde harmonie hebben gezeten. Ja. Volgens mij heette die Eendracht maakt macht. Ja, klopt. Maar de puberteit kwam voor en ik was 15 jaar en toen dacht ik heb toch andere prioriteiten. Oh. Later dacht ik, dat had ik nooit meer mogen stoppen, want ik had een grote droom. Ik wou eigenlijk wel een drumstel bespelen. Maar op de achtergrond geschoven en met je 60ste jaar denk je ook van, dag, wie gaat dat nu nog doen? Tot toch de kans kwam van het NTO-orkest. Dus ik ben nu weer druk bezig om op de snare drum om eerst de beginselen weer goed onder de knie te krijgen. En mijn droom blijft toch mijn droom. Die heeft toch kans dat hij aan de horizon komt. Dat vind ik wel heel erg leuk dat je dan toch... ik vind sowieso de insteek van het Nieuw Talentorkest, dat je als volwassene zegt, want er zijn genoeg barrières en belemmeringen om het niet te doen. Hè? Kinderen, werk, noem maar op. En is het juist leuk dat je dit soort dingen nu wel op die manier wat laagdrempelig in kunt zakken. Zowel als in het westen noem ik even, maar bij jullie natuurlijk ook in het oosten. Ja.
jullie hebben zo'n nieuw talentorkest. Jullie zijn natuurlijk begonnen met oefenen natuurlijk. We zijn door de oprichter, dat is iemand uit Friesland. Ja. Ik ben even zijn naam kwijt. Ja, die weet ik. Anne Wiep heet ze en ik weet even niet hoe die man heet. Maar die is initiatiefnemer en die zijn door heel Nederland zijn er van die NTO-orkesten opgericht. Okay. Superleuk eigenlijk. En met de insteek van muziek verbindt. Het verbindt jong, het verbindt oud. Maar wil je nog meer? Ja. En het is ook een stukje tegen eenzaamheid, denk ik ook wel. Bij ons zitten er ook mensen die zijn ook wat ouder, die zijn alleen. En ze hebben wel iets waar ze nu weer naar uitkijken. En ook door jongeren weer geholpen worden om... Maar ook meteen weer iets nieuws leren natuurlijk. Ja. Want daar gaat het natuurlijk uiteindelijk om dat je nu toch een instrument opnieuw leert bespelen of leert bespelen. Leert gebruiken natuurlijk op een leuke manier. Dus wij hebben na 10 lessen al een concert gegeven. En Ja, dat was leuk. Dat was superleuk. Dat was bij Vertel. ons. Ja, superleuk. Waar geven jullie dan een concert op zo'n moment? Nou, dat was in het dorpshuis. En dat was best leuk. Ik ben mee luisteren, dus ik... Ja, oké. Wat leuk dat u geweest bent. Ja, dat was in de Korre in Braskes. Ja. Dus, ook onze repetitiezaal, maar die is toen wat groter gemaakt. En de zaal was afgeladen vol. Kijk. Super enthousiast iedereen. Fans. Ja, dat is heel bijzonder om dat al meteen na 10 lessen te kunnen doen. Dat geeft denk ik ook, althans dat zou mij dan wel helpen, dat je zegt van ik ben ergens naartoe aan het werken. Ja. Want ik ben ook begonnen met een blokfluit. En ik vond die meneer die daar les in gaf, vond ik eigenlijk helemaal niet zo leuk. Nee. En dus was het inderdaad, en wat u natuurlijk ook zegt, op je 15e jaar, ik heb al wat anders te doen dan een instrument bespelen. Ja. Dat is toch wel jammer. Ja. Want muziek maken is natuurlijk van bekend dat het goed is voor lichaam en geest natuurlijk. Ja. Hè? Ontspanning, toch met elkaar samenwerken. Maar natuurlijk ook een stuk verbinding, wat je natuurlijk op allerlei leeftijden natuurlijk ook altijd heel belangrijk is. Ik sta bijvoorbeeld te trommelen en een jongetje, die is 10 jaar, die zit nu ook in de samenspelgroep. Die zit met mijn kleinzoon in de klas. Dus hoe leuk is dat? Ja, mooi is dat. Een vrouw van 65, een jongetje van 10 of 12. Helemaal leuk. Ja. Die samenspelgroep, dat is een vervolg op het Nieuw Talentorkest. Ja. Moet ik dat zo ongeveer zien? Ja. 1 keer in de 14 dagen spelen we weer samen. Dezelfde groep, er zijn er van de 30 4 afgevallen. Dus dat is best een goede score. Een goede score. En er zijn ook nog best veel buddies bij. Ja. Enthousiaste muzikanten van Westenwind. En die helpen ons zeg maar door de moeilijke stukken heen. En er zijn ook fanatieke mensen die echt achter die muziekgezelschap staan. Dat samenspel waar Tjitske het over heeft, is dat vergelijkbaar met jullie opstaporkest? Ongeveer. Oké. Jullie zijn dat opstaporkest is al een stapje verder. Ja. Je moet eerst beginnen met leren, vervolgens... We zijn begonnen leren, dan zijn we nog een stap verder gegaan. Ja. En nu zitten we dus eigenlijk in de fase van, als we dit afgerond hebben, dan zijn we capabel om in de harmonie mee te doen. Nou, zover zijn we. Het probleem was eigenlijk dat de kloof naar een harmonie of fanfare nog te groot was. Ja. En dus er moest iets opgevuld worden. Ja. En vandaar is dat instaporkest hebben ze in het leven geroepen. Dus dat is natuurlijk mooi. Maar dat is heel mooi natuurlijk. Want vroeger gingen wij natuurlijk naar iemand die gaf les. En vervolgens was het dan een kwestie van waar pas ik bij? Kan ik bij de harmonie of kan ik bij die vereniging? En dan nog moest je natuurlijk wel wat aanpoten om natuurlijk het niveau wat die mensen die daar zaten natuurlijk al opgebouwd hadden. Om dat bij te kunnen brengen. Ja. En dan is het wel heel erg mooi als je dan nu natuurlijk een tussenstap hebt waarbij je natuurlijk in fases door kunt leren tussen aanhalingstekens om dan toch inderdaad met mis wat een ambitie is natuurlijk mee te draaien met een harmonie of dat soort dingen meer. En er zijn best nu ook veel mensen die nu les nemen. Je merkt natuurlijk toch dat je vastloopt in bepaalde dingen.
En dan kun je dus les nemen en tegelijkertijd dan het instaporkest. Ja. Kan dat ook bij jullie, die les nemen, bij het Nieuw Talentorkest? Of moet je dan echt... Nee, bij een muziekvereniging Ja. of muziekschool of wat dan ook. Ja. Ja. Ik ben Of wel toonbeeld aangesloten. of- Ik ben aangesloten bij de muziekvereniging Kloosterzande. Ja, En van daaruit is er dus iemand die mij begeleidt om ook die kloof kleiner te maken. Ja. Ja. En dan ga ik dus iedere woensdag een half uur voordat dus de harmonie aan de repetitie begint, ben ik daar een half uur voordien. En dan krijg ik dus extra les om dan ook weer verder te gaan. oh, dat is mooi. Maar dat moet je zelf regelen of gaat dat vanuit het opstaporkest uit? Of? Dat is dus van de harmonie geregeld. Oké. Jullie zijn jullie werken samen met verenigingen. Jullie zijn Dus een eigen vereniging. een gefuseerde vereniging, Ja. maar het is één Ja. vereniging. Ja. Maar ja, jullie hebben dan een samenwerking met andere verenigingen om natuurlijk de groei door te kunnen maken. Dat je niet nodeloos met je blokfluitje... zover Nee. verder ben ik niet gekomen, sorry. Nee, die vereniging die in de zaal, die komt met elkaar gestoken. Ja. En dan, daar is dus dat instaporkest door ontstaan. Ja. En dan wordt er Mooi. gekeken, ja, diegene die gaat naar die vereniging, die gaat naar die vereniging. In de hoop natuurlijk hoop. dat er iemand uiteindelijk lid wordt van zo'n vereniging en daar gaat Ja. spelen. Was dat bij jullie ook een probleem in de regio dat er te weinig nieuwe aanwas is van de muziekverenigingen? Ja, dat denk Ja. ik wel. Ik denk dat dat ook een van de doelstellingen geweest is. Ja, een van de redenen. Ja. Is dat bij jullie ook, Ja, denk ik? dat denk ik ook wel hoor. Want ja, Het is wel jammer dat er echt hele jonge aanwas is er nog niet. Maar wie weet geeft dit toch een stimulans om nog wat meer jongeren erbij te betrekken. ja. Hoe zouden we dat soort dingen kunnen stimuleren om toch meer... Nou ja, vroeger moest je, als je muziek wilde maken, moest je eerst 2 jaar naar notenleer. Nou, dat is zo saai als wat. Dan zou ik na 2 keer al beu geweest zijn. Nu, je krijgt gelijk een instrument en ze leggen een beetje uit dat zo en zo. Ja. En je moet ook misschien wel eens thuis wat oefenen, maar het is... En wij krijgen er nu naast ook muziekles bij. Maar dan ook met het instrument. Dus niet... Ik doe dan de snare-drum. Ze krijgen precies les op die snare-drum. Zulke noten, zulke ritmes en zulke maten. Maar ja, als je algemene notenleer krijgt, ja, dan kan je... Daar kunnen we denk ik over eens zijn dat dat best saai is. Maar als je dat mixt inderdaad met het direct leren bespelen van een instrument... Ja. Dan denk ik dat het ook spelenderwijs geleerd moet worden. Ja. Kan worden, laat ik het zo zeggen. Ja. Ik denk het ook. Ik denk dat dat ook veel leuker is. Als dat je eerst inderdaad een paar weken of misschien wel 2 jaar notenleer krijgt... waarvan je denkt, wat zit ik hier nu te doen? Dus, Ja, dat is wel saai, ja. Dat is best saai. Dus dat imago mag nu weg. Dat dus niet meer saai is. Dat het notenleer direct... hebben we gehad. Ja. En de lesmethodes zijn ook wel veranderd en leuker geworden. En, denk het ook. Ja. Dus, bijvoorbeeld de fanfare te Hole Excelsior, die zijn dan weer met filmmuziek bezig. Dat soort dingen. Dus ja, toch echt allemaal wel moderner. Ja. Het ligt er ook wel aan bij de leuke dirigenten. Ze is ook enthousiast. Scheelt ook wel. Ja, zij gaat nu straks, als het allemaal lukt, komt er een nieuwe talentengroep in Braskes. Die willen ze weer graag opstarten, dus dan gaat zij weer verder met die. En wij komen dan weer onder de vleugels van de dirigent die de grote, de gevorderde begeleidt. Dus eigenlijk wordt er gewoon een soort van traject gemaakt. Dus je leert aldoende het instrument wat je wil leren. Maar je gaat steeds verder stappen maken, waardoor je natuurlijk ook steeds verder komt. En dus je kunt instappen op een hele veilige manier. Ja. Vertrouwelijke manier, of misschien comfortabele manier. Zonder dat je eerst inderdaad de noten leren achter je kiezen hebt zitten. Om vervolgens uiteindelijk natuurlijk bij
wat voor fanfaren of muziekvereniging dan ook terecht kan komen. Nou, ik denk dat het in het westen wel de bedoeling is dat de westenwind... dat snap ik, maar goed voor Hulst. Dat zijn 7 verenigingen. Maar dat de doelstroom daar natuurlijk wel in is, dat jullie inderdaad ook het is natuurlijk een volwassen orkest, maar mensen die inderdaad al wat meer ervaring hebben als orkestleden met elkaar dit ding kunnen doen. En vervolgens natuurlijk alle mensen die het nog wat minder goed kunnen ook met zich mee kunnen trekken. Ja. Dat is uiteindelijk de bedoeling. Ja. Jullie oefenen in de korren? Ja. In Breskes? Eenmaal in de 14 dagen het samenspel met alle nieuwe talenten. Ja. En dan elke week krijgen wij muziekles of trommelles van een drumleraar. Ja. Oké. En als men dit ziet en ze zeggen, goh, dat vind ik toch wel interessant om daar eens naar te kijken. Waar kunnen we informatie meer? Kun je je daar ook aanmelden voor het nieuwe seizoen? Want ja, dat kan zeker. Ik denk dat je dan even op de website. Hebben jullie een website? Ik denk het wel. Goed zo. Dan gaan we die in beeld zetten, dan komt dat allemaal, allemaal in orde. Ja, dus dan denk ik dat je best een Katja Hartsen vraagt. Ja. Die is de grote, of Leslie Pieters zou het nog kunnen. Leslie Pieters, goed. Nou, als dat voor jullie, de kijkers zeggen voor joh, de regio Hulst, dat vind ik interessant. Die wil ik toch eigenlijk ook wel eens gaan proberen, ook al ben ik 50 plus, laat ik het zo zeggen. Hoe kunnen ze informatie van jullie op het Nieuw Talentorkest vinden? Om zich aan te melden of meer te weten? Ik denk ook de website, maar ik weet niet of de bedoeling is dat er nog een nieuw NTO gaat starten volgend jaar. Als er massaal aangemeld wordt, dan gaan we dat gewoon... Misschien moet dat geregeld worden. Ik denk gewoon met een van de plaatselijke muziekkorpsen. Ja. Als ze daar even contact mee opnemen, dan zullen ze ongetwijfeld wegwijzen op moeten. Dat zou helemaal top zijn. Dus, het is natuurlijk de bedoeling dat er een hele hoop natuurlijk ook volwassenen natuurlijk zeggen van ik heb toch altijd nog gewild om dat instrument toch nog te spelen. Dan zijn daar nu natuurlijk gewoon hele makkelijke mogelijkheden voor. Ja. Die eigenlijk gewoon heel makkelijk zijn om bij in te stappen. Ja. Ja, de drempel is heel laag. Ja, die is echt laag. Dat is het voordeel ervan. Ik denk dat we omdat we dan volwassen zijn, zeg maar, al genoeg overtuigingen hebben dat we iets niet moeten doen, waardoor dit altijd blijft liggen, want ik heb er ook zo een. Mijn moeder speelde vroeger altijd piano, maar ik heb er altijd gezegd, ik ga dat ook leren. Ik kan wel vertellen, het is ook nog niet gebeurd. Ja. Daar mag dan inderdaad ook nogal wat aan gebeuren. Dus ik zie daar wel dat ik zeg, dat heb ik zelf ook gezegd. En dus zijn dit wel hele mooie mogelijkheden om daarvoor in te stappen. Wat ook heel fijn was, de rol van de buddies. Dat geeft echt heel veel toegevoegde waarde, veel ondersteuning. Want je zit er natuurlijk regelmatig naast met een noot of een toon. Maar dan zo'n buddy die trekt dat dan even recht. En dat is wel heel mooi. Dat is echt fijn. Ja. Super. Ja, dat is heel belangrijk. Ik heb zelfs 3 lessen niet kunnen volgen door omstandigheden. Maar dan mocht ik gewoon met mijn buddy thuiskomen. En dan doen we op de broodplank even die noten. En die moeilijke iets wat ik niet onder de knie kreeg. Maar ik ging naar huis met een goed gevoel, want ik kon het daarna wel. Ja. Dus dat is toch superleuk. Ja, dat is leuk. Helemaal leuk. Tjitske van Westenwind en Jolanda en Johan van het Nieuw Talentorkest in Hulst. Super bedankt dat jullie daar waren en er uitleg over wilden geven. En de kijkers thuis, als jullie dus geïnteresseerd zijn, gewoon even contact zoeken. En inderdaad, heerlijk muziek gaan leren vanaf het nieuwe seizoen. Gaan we doen. Dank jullie wel voor de komst. Graag gedaan. Dank jullie wel kijkers voor het kijken en graag tot een andere keer.